Goeie. We kunnen in Friesland nog wel heel iets in enquêteleurs zeggen dat we hier ook zo gauw gelukkig binnen, maar dat is vanzelf niet meer zo. Wij krijgen de last van dat het overal in de wereld oorlog is. Ik bedoel, er gaan nog mensen maar net meer elk weekend naar beppen, want de benzine is zo duur. In andere landen scoren ze dan de variëren erin, maar krijg omdat ze dat overal door Nederland dat net. Wij zijn traditionele dwestpoepen. En ik kan wel zeggen dat het wel eens een keer goed is minder benzine te broeken, maar het busje dat u een pakketje brengt, dat riekt op nog duurdere diesel. En dan worden die pakketjes dus duurder. En dan betalen we dat. Nou ja, dat is nou economie. Wat hè? Dan blijkt dat de keusdonk ook al duurder wordt dan wordt het een ramp voor heel Friesland. De hele Friese economie die stiert op omvallen. Van de oorlogen, wie er in Nederland al het rapport Wenning verschijnt, dat die oer hoe we in dit land de economie draaiende horen kennen. Dus kijken Trump en Netanyahu dat rapport naar de Filistijnen en Jesjos al wel nog net daar is in de kranten in Friesland en dus was dat rapport van de weekend nog bepraat in de steden van Friesland. Dat hier van het oren normalerwijze net hoeft. Maar Jaap Stalenburg, een hier hinnenwaaide boetenvries van de nieuwe partij Pro, die moet erop praten, want het wordt Friesland dat stier net in het rapport. Dat doen ze in Den Haag al lang net meer, want dan moet ze ik nog in een Friese vertaling van komen. Van de Friese burger wie het misschien wel goed dat ze er net in stieren. De wolnemende plakken liekers Eindhoven, Amsterdam en Rotterdam, die ben dus druk genoeg. Maar Stalenburg wil net dat we us ben weer uitwieuwen moeten naar dat soort streken. Dus hij vreegt dat debat om in de steden. Weet je wat het opsmeert? Dat deputaire steden dat rapport Wenning analyseren zullen. Had Stalenburg het wel goed lezen? En als Friesland er echt net in stiert, dan zullen ze een lobby organiseren om die Peter Wenning ervan uit te zoeken dat Friesland bestiert. De steden besturen nog minder als dat rapport.